to your home church. Ik ben dankbaar dat de Heer me hier gebracht heeft in jullie gemeenschap hier, in de gemeente. As you know, I'm from India, Ik ben van India. and India is associated with elephants. En India, daar denk je altijd aan olifanten. Ik ga eerst een kinderverhaal I'm going to vertellen. tell you a story about an elephant. En ik ga jullie een verhaal vertellen over olifanten. Now this happened not far from my home. Dit gebeurde niet ver van mijn huis. It was Friday evening, Het was vrijdagavond. and so there were two colporteurs. En er waren twee colporteurs, They were coming to boekenevangelisten. church. En they went to church. They were coming to church. Ze kwamen op weg naar de kerk. They live in the forest, En zij woonden in het bos. and they had to cycle for 10 minutes to the church. En ze moesten 10 minuten fietsen om bij de gemeente te komen. That night there was no moonlight, En die avond was er helemaal geen maanlicht. and they had to go through the En forest. ze moesten door het bos. But they knew the road, Maar ze kenden de weg wel. and they cycled. En ze gingen fietsen. 5 minutes went by, 5 minuten. and they kept on cycling, En ze gingen verder fietsen. and all of a sudden they hit something. Maar toen gingen ze tegen iets aanstoten. It's like they hit a wall, Alsof ze tegen een muur aanreden. and both the colporteurs fell down. En beide colporteurs vielen van de fiets. And they realized it was an elephant. En ze kwamen erachter dat het een olifant was. And the elephant has got a long trunk En je weet hè, die olifanten hebben een hele grote slurf. and caught one of the colporteurs. En een van die colporteurs die werd gepakt door de slurf van die olifant. You know, before the elephant stamps on the person, Want een olifant die kan stampen op iemand en dan is het niet best. what does the elephant do? Nou, voordat hij dat doet, wat doet hij dan? It takes its trunk and wraps around you. Dan pakt hij zijn slurf en die neemt die persoon in zijn slurf. Have you seen an elephant? Heb je wel eens een olifant gezien? A nice Ja. long trunk. Met een lange slurf. Have you touched the trunk of an elephant? Heb je wel eens de slurf aangeraakt? It's very pokey because of the hair. Er zit een beetje haar op, dus je voelt dat wel. So it caught one of the colporteurs En een van die boekevangelisten die werd gepakt. and swung him round En and die round. olifant die ging hem zwieren. Rond en rond en rond. And the colporteur was doing what? Praying. En wat denk je wat die colporteur deed in die slurf? Bidden, hè? Lord, I'm in this trap now. Heer, ik zit hierin. And as the elephant swung him round and En- round, En die olifant die slingerde hem rond en rond. you know, it was like a merry-go-round. En hij ging zo zwieren. And then as he was praying, En toen hij bad, suddenly the elephant lost grip of this colporteur. die olifant die verloor zijn grip op die colporteur en hij vloog. And then he was thrown into a bush. En hij vloog door de lucht en hij landde in een struik. And the Lord prepared that bush for this person. En de Heer had deze struik voorbereid voor hem. It was a thorny bush, Het was een doornstruik. and the thorns pierced him. En al die dorens, die prikkels, die prikten hem. And the elephant did not leave him. Die olifant, die liet hem niet alleen. Came to the bush. Hij kwam bij de doornstruik. But you see how God prepared that bush for this Maar person? weet je hoe de Heer, die had die struik voorbereid. The elephant could not grab him again. Want vanwege die dorens liet die olifant hem verder met Why? rust. Why? Waarom? Because it was a thorny bush. Omdat hij zoveel prikkels had. Dat prikte in zijn The slurf. thorns were poking the trunk of the elephant. En daarom
And so that whole night he was in the thorny bush. En de hele nacht moest hij in die doornstruik The blijven. other person fled. En die andere persoon die kon vluchten. And only in the morning they came to look for him. En in de ochtend kwamen ze zoeken naar hem. They thought he was a dead person. Ze dachten dat hij dood was. But then this man cried out from the thorny bush. Maar toen riep hij uit de doornstruik. I am here, the Lord has saved me. Ik ben hier, de Heer heeft me gered. And so my dad and me, we talked to this person. Mijn vader en ik, wij hebben deze persoon And he gesproken. said, only the Lord saved me. Hij zegt, alleen de Heer heeft me gered door de So doornstruik. the Lord may take you through some trials in life. Dus soms dan maken wij ook wel dingen mee. Dat is net als doornstruiken. It may not be pleasant, Dat is niet plezierig als je but daarin landt. remember, God is refining our character. Maar de Heer werkt aan ons karakter. En hij laat sommige dingen toe. And so Voor that's ons a bestwil. true story. Dat is een waar gebeurd verhaal. Okay, now we'll get into the sermon. Dus nu zullen we beginnen met de preek. Before we get into the sermon, those of you who can kneel, will Diegenen kneel die down for kunnen prayer. knielen, laten we knielen voor het gebed. Our gracious and eternal Father, Onze eeuwige hemelse Vader, we come before thy throne of grace. wij komen voor uw troon van genade. We have come here to feed upon your word. Om te eten van uw woord. We know we are one Sabbath closer to your second coming. We zijn één Sabbat dichter bij uw wederkomst. And you have asked us to make that physical and spiritual preparation. En u heeft ons gevraagd om een lichamelijke zowel als geestelijke voorbereidingen te treffen. And I pray, Lord, that we will do just as you have asked us to do. Heer, ik bid u dat wij het zo mogen doen zoals u ons heeft gezegd. That the Holy Spirit will work in our hearts. Dat de Heilige Geest in ons hart mag werken. And that we can produce the fruits of the Spirit. Dat wij de vruchten van de Geest mogen hebben. I pray that the Holy Spirit will guide me as I present your word. Mogen de Heilige Geest mij leiden wanneer ik uw woord verkondig. And whatever I speak Dat wat ik mag spreken, will be the truth. dat het de waarheid mag zijn. Bless us all. En zegen ons allemaal. For I pray in Jesus' name. Want ik bid het in Jezus' naam. Amen. Amen. Okay, time is my greatest enemy. De tijd, de klok, is mijn grootste vijand. Now, how much time do I have? He's talking Dutch to you now. Okay. The same as we spoke last time. Okay, because it's 1:45. Okay. No, we are... Today is a special day. Okay, We are also Sabbath day. okay. You'll be in time for supper. U bent op tijd voor avondeten. Geen zorgen. You know, when I get started, there's no full stop. Nevertheless, I like to thank the Lord for bringing me here. Ik ben dankbaar dat de Heer me hier heeft gebracht. In fact, I would have not been here. Ik zou bijna niet hier gekomen zijn. First of all, the war started in the Middle Vanwege East de oorlog in het Midden-Oosten die weer between opgeleid America is. and Iran. Met Amerika en Iran. And I had to go via Dubai. Ik moest vliegen via Dubai. And Dubai is not far from the Strait of Hormuz. En Dubai is niet zo ver van de straat van And Hormuz. so I was praying to the Lord, Dus ik bad de Heer, if you want me to go, wanneer u wil dat ik ga, you have to hold all the drones in Dubai. dan moet u alle drones vasthouden in Dubai. And last Saturday evening, En afgelopen sabbatavond, I had to buy certain things before I take this trip. ja, ik had een aantal dingen, moest ik nog aanschaffen na de sabbat voor deze reis. And normally in India, the traffic is always chaotic. Het verkeer is altijd chaotisch in India, And we have these roundabouts. maar we hebben van die rotondes. But we have a good understanding. Maar ja, normaal weet iedereen wat hij moet doen. If you see a car, say 50 meters away, you know you can squeeze in.
Als een auto nog 50 meter ver weg is, dan kun je er nog wel in gaan. And I saw a car on my right side. Ik zag een auto aan mijn Now rechterkant, we drive on the right hand. want wij rijden aan de andere kant. And so this car came, En die auto kwam and I expected that car to slow down because I was much before him. en ik was veel eerder dan hij, dus ik dacht die auto die gaat wel But he ietsje didn't stop. langzamer. Maar hij stopte He is niet. coming straight at my right side. En hij kwam precies op mijn kant af. I couldn't do anything Ik kon niets doen, because I had a car in front of me, want er was een andere auto voor and I me. was preparing for that big bang. En ik bereidde me echt voor op een grote But klap. had the car hit me from the side, Want als die auto mij geraakt had then I think vanaf de my zijkant, right arm and my right leg would have been broken. want dan waren waarschijnlijk mijn rechterarm en mijn rechterbeen gebroken geweest. Als But you dat, can see how God protected me. The car stopped just a few, I would say maybe 10 meters or 5 meters away from my car. ja, en het kwam tot de stop een 5 meter van mij. If not, I would have been in the hospital. Want anders was ik echt in het ziekenhuis And I beland. would have not been En here. dan had ik niet hier kunnen So komen. God has a plan God heeft een plan that I need to come here dat ik hier zou moeten komen. to present His word. Om zijn woord te brengen. Because very soon we are going home. Want heel spoedig gaan we naar huis. How do I go to the next? I switch to this. Is it working? They are just gonna check. Ja. Okay, so I want to wish you all a blessed Sabbath. Ja, gezegende Sabbat. I was born in the Himalayas, Ik ben geboren vlakbij de so Himalaya I always bergen. love these snow mountains. En ik heb altijd gehouden van de sneeuwbergen. India has got big forests India heeft grote bossen. and lovely scene. Ja. Sorry? In India, the Dit is Himalayas. in India in de Himalaya bergen. The true picture. Yeah, this is a true picture. I had a sermon about this village here Ik had een preek over dit dorp. because there was, what do we say, a glacier meltdown. Ja, er was een gletsjer die gesmolten was daar. And almost the whole of this village was swept away. En bijna het hele dorp zou daardoor weggevaagd zijn. Now this is a holy place for the Hindus. Voor de Hindoes is dit een heilige plek. This is the place where Lord Shiva resides. Ja, waar Shiva, dat is een van hun afgoden, die daar is. Every high point is a temple. En op iedere hoge berg zie je een tempel. But it's a beautiful place. Maar het is wel een mooie plek. We know that God created Want this beautiful God scene. heeft de bergen en de bossen geschapen. Once we are in heaven, Als we in de hemel zijn, you can imagine how heaven will look like. dan kun je je voorstellen hoe mooi dat wordt. And so, Jesus is coming back again. Jezus komt weer terug. I have a little background music to this. We are all looking for this day Ja, we kijken uit naar deze dag. when Jesus will come again. Wanneer Jezus weer terugkomt. Remember, Jesus said, Jezus zei, "In my Father's house are many mansions. in mijn vaders huis zijn vele woningen. If it were not so, Als het niet zo was, I would have told you." zou ik het u hebben gezegd. What did Jesus say? I go to prepare a place for you. Want ik ga heen om uw plaats te bereiden. And if I go and prepare, En als ik een plaats voorbereid, I will come again kom ik terug. and receive you, En zal u tot mij nemen. that where I am, there ye may be also. Dat waar ik ben, dat u daar ook mag zijn. I want to be there Ik wil daar zijn. because this world has nothing to offer me. Want deze wereld heeft eigenlijk niks te bieden. This day will become a reality. Deze dag zal een realiteit worden. Therefore, we have to do what? En daarom moeten we wat doen. Prepare to meet our Lord and Savior Jesus Christ.
voorbereiden om onze Heer te ontmoeten. So what must we do? Wat moeten we doen? Should we just sit and wait for the Lord to come? Alleen zitten en wachten totdat Hij komt? No, we are to proclaim the gospel message. Nee, het evangelie moet worden gebracht. We are to proclaim the three angels' message. De 3 engelen boodschap. That is found in where? In Revelation 14. In Openbaring 14. Because vinden in we de Matthew 3 engelen 24 verse boodschap. 14 says, Want Matthäus 24 vers 14 and this zegt, gospel of the kingdom shall be preached in all the world. en dit evangelie van het koninkrijk zal in de hele wereld gepredikt For worden. what? Tot wat? For a witness Tot een getuigenis voor alle volken. unto all nations. And once the gospel is preached, it says, and then shall the end come. En dan zal het einde komen. You know, God wants everyone to be saved in his kingdom. God wil dat iedereen gered wordt in The zijn three koninkrijk. angels' message is a love message. De 3 engelen boodschap is een liefdesboodschap. As John saw another angel in the midst of heaven, Want Johannes zag een andere engel in het midden des hemels. having what? The everlasting gospel. En hij had het eeuwige evangelie To preach to every nation, kindred, tongue, and people. om te verkondigen aan alle naties en talen. And another angel said, En een andere engel zei, fear God vrees God and give glory to God. en geef hem de eer. For the hour of his judgment is come. Want de uren van zijn oordeel is gekomen. And worship him En aanbid hem, that made heaven and the earth and the sea and the fountains of water. die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. And the second angel said, En een andere engel volgde die Babylon zei, is fallen, is fallen. zij is gevallen, Babylon, That great city de grote stad, that maketh all nations drink the wine, the wrath of the wine of her fornication. dat ze alle volken van de wijn van de toorn van haar hoererij heeft laten drinken. And the third angel followed En een derde engel volgde hen, and said, die met luide stem if riep, any man worship the beast als iemand het beest and the image of the en beast zijn beeld aanbidt and receive the mark in his forehead en het merkteken op zijn voorhoofd or in his hand, of op zijn hand the ontvangt, same shall drink of the wrath of God. dan zal hij ook drinken van de wijn van de toorn van God. Isn't the three angels' message a love message? Is de 3 engelen boodschap geen God liefdesboodschap? wants everyone to be saved in his kingdom. Want God wil dat iedereen gered wordt in zijn So what must koninkrijk. we do? Dus wat moeten we doen? We must give the present truth. Daarom is de tegenwoordige waarheid noodzakelijk. Here it says there are many precious truths contained in the word of God. Er zijn vele kostbare waarheden in het woord van God. But it is present truth that the flock needs when? Now. Maar het is de tegenwoordige waarheid die Gods volk nu nodig heeft. Staat in eerste So Schriften. every evangelist, every preacher has to present the present truth. Dus iedere prediker zou de tegenwoordige waarheid moeten brengen. No one can preach Christ. Okay, what do I do here? Okay, no one can preach Christ and present the truth as it is in Jesus unless he presents the truth that are to come before the people at the present time. Niemand kan Christus prediken en de waarheid laten zien zoals het is in Jezus, tenzij hij de waarheden presenteert die juist nu voor deze tegenwoordige tijd noodzakelijk zijn voor het volk. When such important development are taking place. Wanneer zulke belangrijke ontwikkelingen gaande zijn. And therefore we
ourselves have to prepare ourselves to meet Jesus and also to prepare others. Daarom is het heel belangrijk dat we onszelf voorbereiden en anderen voorbereiden op deze dingen. And so this is the title of my presentation. Dit is de titel van mijn presentatie. Those who fail to prepare are preparing to fail. Diegenen die falen om zich voor te bereiden, bereiden zich voor om te falen. So we have to be awake. We moeten wakker zijn We should not be slumbering. en niet slapen. But sadly today, majority of God's people are sleeping. Maar nu is het zo dat een overgroot deel van Gods volk slaapt. But they will be woken up, Maar ze zullen wakker worden, especially those who are sleeping, vooral diegenen die slapen, but they'll not be prepared. maar ze zullen niet voorbereid They will zijn, be unprepared. maar onvoorbereid. As it says here, our people have been regarded as too insignificant to be worthy of notice. Hier staat: ons volk is gezien als te onbelangrijk om opgemerkt te worden, maar een verandering zal komen. Now, whenever I meet Christians Als ik christenen from ontmoet other denominations, van andere and denominaties they ask me, from which denomination are you from? en ze vragen mij: van welke kerk bent When I u? say Seventh-day Adventist, they are all startled. Als ik zeg Zevendedagsadventist, dan zijn ze allemaal een beetje geschrokken. They don't know. Ze weten niet. But in this name, there is a message. Maar in deze naam is een boodschap. And I begin to explain to them. En dan leg ik het hun uit. But here the Lord is saying, a time is coming Maar hier zegt de Heer dat een tijd komt that a change will come. dat een verandering zal That the plaatsvinden. whole world will know who is a Seventh-day Adventist. Dat de hele wereld zal weten wie de Zevendedagsadventisten And we zijn. will be known as troublemakers. En we zullen bekend worden als oproerkraaiers. Just like how Ahab told Elijah. Precies zoals koning Agab Elia Why do you vertelde. trouble Israel? Bent u degene die Israël in het ongeluk stort? The world is going to look at Sabbath keepers as troublers. De wereld zal de Sabbatvierders zien als oproerkraaiers. The Christian world is now making, it says, movements. Hier staat: de christelijke wereld maakt bewegingen. So the world is making preparations Ze bereiden zich voor to counteract God's people. om tegen Gods volk in te gaan. What movements are going on today? Wat zijn dan die voorbereidingen, die bewegingen? Well, it's a Sunday law movement. Het is de zondagswet beweging. Almost every issue in this world is connected to Sunday. Want bijna ieder dingetje is verbonden met de zondagsviering. Today they talk about climate change. Nu hebben ze het over klimaatverandering. Well, they say the solution for climate change is to keep Sunday holy. De oplossing voor het klimaat is de zondagsviering. Talk about America. Als we het hebben over Amerika. It's saying saving America by saving the family. Amerika redden door het gezin te redden. They connect it to Sunday rest. Dat wordt ook verbonden met zondagsrust. As they say here, support for a uniform day of rest. Hier zie je, ze ondersteunen een algemene dag van rust. A uniform day of rest that limits commercial activity. Ja, en die dag van rust, die moet dus commerciële activiteit aan banden leggen. Now, if you look in the past, Als je kijkt naar het verleden, the blue laws were passed in America. had je al in Amerika de blauwe wetten. It means only on Sunday you're forbidden to buy and sell. Alleen op zondag ben je verboden om te kopen en te verkopen. In our time, In onze tijd, the Sunday law means if you do not receive the mark of the beast, you cannot buy or sell right through the week. in onze tijd betekent dat als je het merkteken van het beest, de zondagsviering, niet hebt, kun je straks helemaal niets meer kopen of verkopen.
And that's the reason the Lord is saying we need to make that physical preparation. En daarom is ook de lichamelijke voorbereiding zo belangrijk. We need to learn to grow our own food. Daarom is het zo belangrijk dat we leren hoe we onze eigen groenten verbouwen. So that we will be self-sufficient. Zodat je onafhankelijk kan zijn. Now here they are saying that there is a decline in church attendance. Hier hebben ze het over dat er een terugstap is, dus dat er niet zoveel mensen meer naar de kerk We are komen. reaching a point in time Kerkgang gaat achteruit en That- we bereiken een punt that every human being will be known. dat iedereen bekend zal zijn. Once the facial cameras are out on the streets, Als de camera's overal op de straten zijn die gezichtsherkenning hebben, they will know who you are and where you're going. weten ze wie je bent en waar je naartoe gaat. Walk into the supermarket, Als je de supermarkt inloopt, they will know who's coming in. weten ze precies wie er komt. They will know what you're buying. Ze weten wat je koopt They will know everything about you. en ze weten alles over u. They will even know whether you attended church on Sunday or not. Ze weten ook of u de kerk wel bezoekt op zondag, ja of nee. So this day is coming very soon. Deze dag komt snel naderbij. We will not be able to meet like this in a home to worship the Dan wordt Lord. het steeds moeilijker om de Heer te aanbidden zoals we nu doen. A time is coming we will have to worship in hiding. Ja, de tijd komt dat we alleen kunnen ontmoeten al in verstopplekken. Only the Lord can blind the eyes of our persecutor. Alleen de Heer kan de ogen van onze vervolgers verblinden. Humanly speaking, you cannot disappear from this earth. Want menselijk gesproken kun je niet zomaar deze planeet verlaten. Because they have their spy cameras everywhere. Want die spionagecamera's zullen overal zijn. We need to learn to trust in God. We moeten leren om God te vertrouwen. And God can protect you, En Hij kan je beschermen. provided you do His will. Als je zijn wil doet. Now here it says, Trump becomes first US president to call for national Shabbat. Hier staat, Trump is de eerste president in Amerika die oproept tot een nationale Shabbat. If he can call for a national Shabbat, Als hij een nationale Shabbat kan instellen, how much more he can call for a Sunday rest. hoeveel te meer kan hij dan een zondagsrust The verplicht world is stellen? being conditioned to this idea to have this day as a day of rest. De wereld wordt er alvast aan gewend dat die dag geheiligd wordt. Not that everyone should rest on Saturday, Het is nog niet dat iedereen moet rusten op de but everyone zaterdag, should rest on Sunday. want iedereen moet uiteindelijk rusten op zondag. Dat is het plan. Okay, now listen to what this person had to say. Okay, let me just go back. You can just increase the volume. Now, who is Jonathan Berry? Wie is Jonathan Berry? He is the solicitor for the Department of Labor in America. Hij is degene die over de arbeidspartij gaat. in Remember, the Amerika. Sunday law will come through this department Want de zondagswet zal via dit departement komen. because it concerns work. Want het gaat over werken. Listen to what he had to say. Luister wat hij te zeggen heeft. Wat is het? Okay. Okay, this is what he said. So it sounds controversial, and it's specifically the idea of encouraging Sabbath rest through discouraging commerce on the Sabbath. Now, when he talks about... Let me okay. just say what it says.
Hij zegt, het klinkt een beetje controversieel, zegt hij. Maar wat we eigenlijk doen, is we bevorderen sabbatsrust door commerciële activiteiten op die dag te ontmoedigen. When he says Sabbath, is not this day but Sunday. Als hij het heeft over Shabbat, heeft hij het niet over de zaterdag. That's how the world understands. Dit is hoe de wereld het begrijpt. He says, encouraging Sabbath rest through discouraging commerce on the Sabbath. Ja. Dus hij bemoedigt eigenlijk sabbatsrust door het ontmoedigen van commerciële activiteiten. Late Pope Francis said what? No work on Sundays. Ja, de paus, de laatste paus, Francis, die zei geen werk op zondags is goed. Niet alleen voor de trouwen. Pope Francis laments working on Sundays. Dit is nog een kopje. De paus Franciscus betreurt het werken op zondagen. Keeping stores open on Sunday is not beneficial for society. Hij zei ook, het openhouden van de winkels op zondag is niet goed voor de samenleving. So you can see this movement is gathering momentum. Dus deze beweging gaat steeds verder. Er zit ontwikkeling in. Now just put the volume up again. In the next video, In de volgende video you can see that a change is coming in regard to Seventh-day Adventists. zie je dat een verandering komt ten aanzien van Zevende-dagsadventisten. Just listen what he had to say. Luister goed. This has been one of the rare points of unity in church history and across almost all Christian denominations, apart from the weird Seventh-day Adventists. You see what he's saying? They're talking about unity. Ze hebben het hier over eenheid en ze zeggen, kijk, iedereen is hetzelfde, alleen die rare Zevende-dagsadventisten, die denken er anders over. And he calls Seventh-day Adventists as weird. Ja, hij noemt ze raar. But it's not news to us. Maar dat is niet nieuw voor Because ons. the pen of inspiration tells us, Want de pen van inspiratie when zegt we ons, reach the standard that the Lord would have us to reach, als wij de standaard bereiken die de Heer wil dat we bereiken, worldlings will regard Seventh-day Adventists odd, singular, straight, laced extremists. zullen wereldlingen Zevende-dagsadventisten zien als raar, wel vreemd en rechtlijnige extremisten. God's people will not conform to the customs and traditions of the world. Want ze zullen zich niet aanpassen aan de manieren en gebruiken van de wereld. We are going to be very different Wij zullen heel anders zijn dan zij. in our conversation, In onze gesprekken, in our dressing, in de manier hoe we ons kleden, in our eating. in onze eetgewoonten. Everything is going to be different. Alles zal anders zijn. The Lord wants us to reach what? His standard, Maar de Heer wil dat we zijn standaard bereiken. not the worldly standard. Niet de wereldse standaard. And every soul will be what? Er staat, Tested. ieder zal getest worden. Every position of our faith will be searched into. En iedere positie die we hebben in ons geloof zal onderzocht worden. Your faith will be tested. Je geloof zal op de proef gesteld You worden. cannot depend on your pastor. Je kunt niet op je predikant vertrouwen, You cannot depend on the church. niet op de kerk vertrouwen. You can only depend on God. Je kunt alleen op de Heer vertrouwen. Because we will be brought to the courts. Want we zullen voor gerechtshoven gebracht worden. But remember, the Holy Spirit will bring into remembrance what all you have studied. Maar de Heilige Geest zal terug in je gedachten brengen wat je hebt bestudeerd. Because when you are in court, Want als je voor gerechtshoven komt, it's not
to save yourself, dan is het niet om jezelf te redden, but it is to be a witness for our Lord and Savior Jesus Christ. maar om getuige voor Christus te zijn. Because there will be many in court, Want er zullen velen voor gerechtshoven komen. they really do not know what's happening. Ze zijn zich niet bewust wat er gebeurt. En op deze manier horen ze So we ervan. have to be a living witness. Dus we moeten een levende getuige zijn. Because very soon, Daniel chapter 3 will be repeated. Daniel 3 zal zich herhalen. Remember the three friends of Het beeld Daniel? van het beest. They were waar het asked over to had. bow down to Weet je- this image. Die 3 vrienden werden gevraagd om neer te buigen voor dit It beeld. was a literal image. Het was een letterlijk beeld. We're going to have a spiritual image Wij zullen een geestelijk beeld hebben. where we'll be asked to keep Sunday as a day of rest. We zullen ook gevraagd worden om de zondag te heiligen devil als dag will- van rust. The devil will try to bribe us. En de duivel zal proberen ons om te kopen. As it says here, Zoals hier rulers zegt. and legislators, in order to secure public favor, Ja, de wetgevers en de regeerders zullen om de openlijke gunst te hebben van het volk, will yield to the popular demand for a law enforcing Sunday observance. ja, ze zullen toegeven aan de vraag van het volk om een zondagswet te hebben. So the majority will be in favor of having a Sunday law. Dus wat we hierdoor zien is dat de meerderheid ervoor zal zijn om een zondagswet uit te vaardigen. But what's happening today? Maar wat gebeurt er vandaag? Oh oh. Everyone is asleep. Oh, iedereen slaapt in de dienst. Why are we sleeping? Waarom slapen we? We have to be awake. We moeten wakker zijn. Remember, we have to read the Word of God. We moeten het woord van God lezen. God has forewarned us what the future holds for His people. Want God heeft ons voor die tijd gewaarschuwd wat er And we komt know over the Gods man volk. of sin will take control of this world. En de mens der zonde zal controle nemen over deze wereld. And a time is coming Een tijd komt that all those who would not bow down to the Dat- spirit Sabbath dat al diegenen die niet willen buigen voor deze valse Sabbat, should be what? Killed. dat ze gedood zullen worden. Now that day is coming. Die dag komt naderbij. And so, the time of trouble En daarom staat er de tijd van moeilijkheden is to do what? Increase until the end. zal toenemen tot aan het einde. Now, how do we know we are living really at the end of time? Hoe weten we dat we werkelijk in die eindtijd leven? Here it says, the prophecies of the 11th of Daniel have almost reached their final fulfillment. Waar zie je dat aan? Er staat hier, de profetieën van Daniel 11 zijn bijna helemaal vervuld. Now, Daniel chapter 11 is the hardest chapter. Daniel 11 is een van de moeilijkste hoofdstukken. Some say it's Daniel 8, Sommigen zeggen Daniel 8. but Daniel 11 talks about the king of the north and king of the south. Maar Daniel 11 spreekt over de koning van het noorden en de koning van het zuiden. Now, the king of the north is the Roman Catholic Church. De koning van het noorden is de Rooms-Katholieke Kerk. And here in this chapter, En in dit hoofdstuk it talks about the war between the king of the north and king of the south. gaat het over de oorlog tussen de koning van het noorden en de koning van het zuiden. A literal war. Een letterlijke oorlog. But let's come to our days. Laten we gaan tot in onze tijd. We are actually living from verse 40 onwards. Wij leven al in Daniel 11 in de laatste 5 versen. And that's what the pen of inspiration is telling us. En dat is wat de pen van inspiratie ons zegt. That Daniel 11 is almost completed. Dat Daniel 11 tot een eind komt. Now here it says in verse 40, In vers 40. and at the time of the end shall the king of the south push at him. Who is this him? The king of the north.
Ja, er staat in de tijd van het einde zal de koning van het zuiden tegen hem gaan. En de koning van het noorden zal tegen hem komen zoals een wervelstorm. When- Wie is dat? When did that take place? Wanneer gebeurde dat? Remember this date, 1798. De tijd van het einde is er sinds 1798. And remember, Pope Pius VI was taken captive by Napoleon Bonaparte. Dat was de tijd dat de paus Pius VI gevangen genomen werd door Napoleon Bonaparte. And the Roman Catholic Church lost its civil power En de katholieke kerk verloor toen zijn burgerlijke macht. because she had ruled for 1260 years. Want ze had voor 1260 jaar geregeerd. De But as Bijbelse you read periode. on this verse, it says, and the king of the north shall come against him. Who's this him now? Maar King of dan- the south. Dan staat er, en de koning van het noorden zal op hem, dat is de koning van het zuiden, aanstormen met wagens en met ruiters en met vele schepen. Remember when communism fell Toen het communisme viel, between 1989 and 1991? in 1989 tot 1991, There was a holy alliance between America and the Roman Catholic Church. was er een heilige alliantie tussen de Verenigde Staten en Amerika And Roman Catholic en Church. de Rooms-Katholieke Kerk. You can read all about it on Time magazine. Zelfs in de Time Magazine in Amerika, een belangrijk tijdschrift, kon je dat lezen. It says, like a whirlwind with chariots Dus and with horsemen. er stond hier met wagens en met ruiters en met vele schepen. Now let's go to verse 41. Vers 41. He shall enter also into the glorious land. Hij zal het sieraadland binnentrekken. Well, and it says, and many countries shall be overthrown, En vele landen zullen struikelen. but these shall escape out of his hand, even Edom and Moab. Maar deze zijn het die aan zijn hand zullen ontkomen. Edom, Moab. The glorious land is the United States of America. Het sieraadland is Amerika. Now, the Edomites and the Moabites are the cousins of the Israelites. De Edomieten en Moabieten waren gelinkt aan Israël. Remember Lot's two daughters? Dat waren de dochters van Lot. You can read Genesis chapter 19, verse 36 to 38. In Genesis 19, vers 36 tot 38 lees je dat. Oh, something happened. Oh, what happened? I went forward, but it came back. Now here in verse 43 it says that he shall have power over the treasures of gold. En in vers 43 staat, hij zal heersen over de verborgen schatten van goud en zilver en al de kostbaarheden van Egypte. Over all the precious things of Egypt. Continue. That means this church will control the treasures of the world Dus deze kerk zal de macht hebben over de schatten van deze and aarde will also control the secular world. en zal de wereldse machten beheersen. Because Egypt represents what? Atheism. Want Egypte is een vertegenwoordiging van het atheïsme. And then let's come to verse 44. It says, but tidings out of the east and out of the north shall trouble him. Maar er staat, geruchten uit het oosten en uit het noorden zullen hem schrik aanjagen. So it means that we have a message to give to the world. Het betekent, hij wordt opgeschrikt door de boodschap die De- Gods volk heeft. The three angels' message Door de 3 engelen boodschap. that will trouble the Roman Catholic Church Dat zal de Rooms-Katholieke kerk schrik and shall aanjagen. destroy many. En het zal vele wegvagen. Therefore, today, have you heard about the anti-hate laws? Heb je gehoord van de anti-haatwetten? You cannot just preach to anyone out in the street
Je kunt niet zomaar prediken op straat, because today the Pope is talking about the common good. want tegenwoordig hebben ze het over het algemene goed. And in this great ecumenical movement, En in deze grote ecumenische beweging they believe that all religion is heading to the same destination. geloven ze dat alle religies op hetzelfde neerkomen. But we as God's people, Maar als Gods volk we need to give the clear message to the world moeten we het duidelijke boodschap brengen aan de wereld. and to expose the man of sin. En de mens der wetteloosheid openbaren. And so as this image was built, Zoals dit grote beeld werd gebouwd, where the people were asked to bow down and worship this image, waar de mensen gevraagd werd zich neer te buigen en dit beeld te aanbidden, we know that Daniel 3 will be repeated again. weten we dat Daniel 3 zich opnieuw zal herhalen. And all those who do not worship En iedereen die niet zal aanbidden, the spurious Sabbath, de valse Sabbat, the death decree will be passed soon. zal te maken krijgen met de doodsdecreet. And so it says here, Sundays must be a day of rest dedicated to God, family. This is what the Pope is saying. Ja, en de paus geeft dan ook de boodschap, zondagen moeten een dag zijn van rust, gewijd aan God en de familie. No one will be exempted. En niemand kan daar buiten blijven. Sunday must be a day of rest for whom? For everyone. Het moet een dag van rust zijn voor iedereen. Niemand uitgezonderd. Recovering the Sabbath, Dus de Sabbat herstellen, zeggen ze Sunday hier. observance as a universal human right and civic corporationism. Zondag houden, heiliging, als een universeel een menselijk recht en een burgerlijke medewerking daarin. Now today when they talk about religious liberty, Dat is kerk en staat. That's church and state. when they Dus. talk about religious liberty, Dus als we het hebben over religieuze vrijheid you must have tegenwoordig, heard world leaders talking about it, je moet zeker gehoord hebben van wereldleiders the dat ze Pope erover talking praten. about it. De paus spreekt erover. But remember, this religious liberty is based on human dignity. Deze religieuze vrijheid is gebaseerd op menselijke waardigheid. And if you read the encyclical what the Pope wrote about it, En als je de encycliek leest die de paus geschreven heeft, it is based on Catholic social dan teachings. zie je dat het op de sociale leerstellingen van het katholicisme gebaseerd is. So they will talk about religious liberty, Dus ze praten wel over religieuze vrijheid, but it is not how we understand. maar het is niet zoals wij religieuze vrijheid begrijpen. Where church and state is separate. Wanneer kerk en staat gescheiden is. And that is where God wants us to proclaim the gospel message to the world. En dit is waar God wil dat wij de evangelieboodschap verkondigen. So that the people in the world can see the light of truth. Dat de mensen in de wereld nog het licht der waarheid mogen zien. So why are Adventists asleep? Waarom slapen Adventisten dan? Pen of Inspiration tells us De pen van inspiratie zegt: their minds seemed all awake to their worldly interests. That's a problem. hun verstand is wakker als het gaat om wereldse interesses. They love the world more than Jesus. Ze houden meer van de wereld dan van God. As James 4:4 says, Zoals Jacobus 4 vers 4 zegt. friendship with the world is enmity with God. Vriendschap met de wereld is vijandschap met God. And it says, some who occupy the position of watchmen to warn the people of danger Sommigen die de positie hebben van wachters om het volk te waarschuwen van hun gevaar, have given up their watch and recline at ease. ja, hebben hun
waakzaamheid opgegeven en relaxen. You know, my father preached about the second coming of Jesus Christ. Mijn vader predikte over de wederkomst van Christus. My grandfather also preached about the second coming of Jesus Christ. Mijn grootvader ook. And now I'm preaching about the second coming of Jesus Christ. En nu predik ik over de wederkomst van Christus. And some will say, well, you preach all these years that the Lord has not come. En sommigen zeggen, hey, zoveel jaren hebben we gepredikt en de Heer is nog steeds niet gekomen. But the Lord is saying we need to be what? Faithful watchmen on the wall. Maar de Heer zegt, we moeten trouwe wachters zijn op de muur. God in His mercy is extending that time Want God in zijn genade verlengt deze tijd. so that many can be saved in His Zodat kingdom. nog veel mensen gered mogen worden in zijn koninkrijk. Okay, let me just go forward. Now, there are many in the church who at heart belong to the world. Er zijn velen in de kerk wiens hart behoort aan de wereld. So you may have your name in the church roll, Misschien is uw naam wel geschreven in de kerkboeken, but that does not make you a Seventh-day Adventist. maar dat maakt u nog geen zevende-dagsadventist. Because their heart belongs to where? To the world. Want hun hart zit in de wereld. You know, that's the problem today. Dat is het probleem. The reason we have had so little influence upon unbelieving relatives and associates is that we have manifested little decided difference in our practice from those of the world. De reden waarom we zo weinig invloed hebben op ongelovige familieleden en kennissen is omdat we maar heel weinig verschillen in onze praktijken van de wereld. You cannot differentiate God's people and the people in the world. Je ziet bijna het verschil niet tussen de mensen in de wereld en Gods volk. Now, I remember one time we had a meeting in India, We hadden één keer een vergadering in India. and an Indian preacher came from America. Er was een Indiaanse predikant uit Amerika kwam hij. I am meeting him and his wife for the first time. En ik ontmoette hem voor het eerst. But before I would be introduced to them, Maar voordat ik geïntroduceerd werd aan hun, I was talking to several people, sprak ik met verschillende mensen daar. and I came across a lady. En ik kwam een vrouw tegen. Now in India, if you get married, In India is het zo, wanneer je trouwt, they wear like a necklace dan hebben ze kettingen, dragen ze kettingen. plus the ring. En de ring, trouwring. It's the culture in India. Dat is de cultuur in India. But we are not supposed to follow the culture of the world. Maar we moeten niet de cultuur van de wereld volgen. And so I was talking to this lady, Dus ik sprak met deze vrouw. and I was careful because this meeting was for non-Adventists. En ik was voorzichtig, want het was een vergadering, ook voor niet-adventisten. And as I was sharing the word with her, En ik deelde het woord met haar. she kept on saying, yes, I agree with what you say. En ze zei, ik ben het met u eens. And I was so happy because here's this lady with this necklace, En deze vrouw had ook kettingen. very receptive to the truth. Maar ze was heel erg open voor de waarheid. And after I finished talking with her, En aan het eind, toen ik met haar gesproken and I had. talked to my fellow preacher, En ik sprak met die andere predikant. I said, well, that Mijn lady collega. is very receptive to the truth. En ik zei, deze vrouw is heel erg open voor de waarheid. And then he told me, En toen zei hij, that's the preacher's wife. dat is de vrouw van de predikant. You see, you cannot differentiate. Zie, je kan het verschil niet zien. So therefore the Lord is saying we need to be different from the world. Daarom zegt de Heer, wees anders dan de wereld. When we dress, we should dress the best but modest. Ja, laten we ons als het beste kleden, maar wel modieus.
And so when we reach the standard that the Lord would have us reach, Dus wanneer we de standaard bereiken zoals de Heer wil dat we die bereiken, then the world will look at you. dan kijkt de wereld naar jou. Okay, when our lifestyle Yeah. our lifestyle is no more in harmony with the world, Wanneer onze Oké. leefstijl niet meer in harmonie is then how met will de the world wereld. look at you? En hoe kijken ze dan naar jou? Well, it says here, will be regarded as what? Straight-laced extremists. Dan zullen ze ons pas zien als raar en vreemde vogels so- en rechtlijnige We're- extremisten. We are reaching a point in time that God's people will not be fitted for this world. We bereiken een moment waar Gods volk eigenlijk niet meer past in deze wereld. But there never was a time when the world needed us more than it needs us now. Maar er was nooit een tijd waar de wereld ons zozeer nodig had dan nu. Because we have the Word of God. Want we hebben het woord van God. We have the three angels' message. We hebben de 3 engelen boodschap. We have the health message. De gezondheidsboodschap. We have the message that the Lord has given us to give to the world. We hebben de boodschappen die de wereld, die gebracht moeten worden aan de wereld. And so God's word has given warning of the impending danger. Gods woord heeft gewaarschuwd over het gevaar wat voor ons is. So all these warning messages and sermons Al die waarschuwingsboodschappen, is waarschuwingspredikingen, to prepare us for the crisis that is just before is us. om ons voor te bereiden op die crisis die net voor ons is. Very soon there will be laws that will go against God's people. Heel snel zullen er wetten zijn die tegen Gods volk zullen zijn. And persecution will be rekindled. En vervolging zal opnieuw een feit worden. Today the world is blinded by the evil designs of the Roman Catholic Church. De wereld is verblind voor de misleidende doelstellingen die de Rooms-Katholieke Kerk heeft. The Church of Rome desires vantage ground. Ja, zij zijn een stap vooruit. And it says, and this is already being given to her. Ja, zij heeft voordelen en het voordeel wordt haar gegeven. If you look at the Trump administration, Als je kijkt naar de administratie onder Trump, it is based on Project 2025. het is gebaseerd op project 2025. And those who wrote that book En diegenen die dat boek hebben are geschreven, Catholics or pro-Catholics? zijn dat Catholics or pro? katholieken of pro-katholieken in ieder And geval. therefore, the laws that are being passed in America today En daarom zijn de wetten die uitgevaardigd worden in de Verenigde are all Staten, Catholic. zijn allemaal katholieke wetten. Though Donald Trump is not a Catholic, Hoewel Donald Trump zelf geen his katholiek wife is, is a Catholic, maar zijn vrouw wel. but he's okay with the Catholic principles. Maar hij gaat wel mee met de katholieke principes. So they want to make America Catholic. Ze willen Amerika katholiek maken. And as you go to Revelation chapter 13, verse 11, En als je gaat naar Openbaring 13 vers 11, you find that America that has two horns, dan zie je dat Amerika die 2 hoornen had. it describes America as a lamb-like beast. Amerika wordt daar als een een beest als een lam voorgesteld. And Als very hoornen van een soon lam. she will speak as a dragon. Maar zal spreken als de draak. Today she's behaving like a dragon. Want vandaag gedraagt ze zich als een draak. And how does a nation speak? En hoe spreekt een natie? Through her laws and policies. Door zijn beleidsplannen en door zijn wetten. And once this becomes law, En wanneer dit wet wordt once the Sunday law is global, en de zondagswet over de hele wereld wordt, wereldwijd, then America will speak like a dragon. dan zal Amerika spreken als de draak. Therefore, what must we do? Dus wat moeten we doen? We have to reach out to people in the world.
We moeten mensen bereiken in de wereld. The whole world is going to wonder after the Roman Catholic Want de hele Church. wereld zal het beest met verbazing achterna gaan. We may be small in number, Wij mogen misschien weinig zijn in aantallen. but let me tell you this. Maar laat me u dit zeggen. We are not in the minority, Wij zijn niet in de minderheid. we are in the majority. Wij zijn in de meerderheid in die zin. Because if you count the number of the unfallen angels in heaven, Want als je kijkt naar de engelenscharen die niet gevallen zijn in de hemel. 10,000, 10,000, 10,000 of angels, Dat zijn 10.000-tallen. and talk about the unfallen worlds in the universe. En als je het hebt over de ongevallen werelden in het universum. How big is the universe? En hoe groot is het universum Is wel? there a beginning or ending? Is daar een begin of een eind? There's no beginning, there's no ending. Er is geen begin en geen eind, het is reusachtig. And so we are actually in the majority. En in die zin zijn we in de meerderheid. The whole world will be against us. Maar de hele wereld zal tegen ons zijn. But let us not be disheartened. Laten we niet ontmoedigd zijn. Because Jesus said, Want Jezus zegt, I go to prepare a place for you. ik ga een plaats voor u voorbereiden. And if I go, En wanneer ik ga, I will come back again dan zal ik terugkomen to receive you. om u te ontvangen. That where you are, there I will be also. Ja, dat waar Hij is, wij ook mogen zijn. So we are waiting for the second coming of Jesus We wachten Christ. op de wederkomst van Christus. And we know that day is not far off. En we weten dat die dag niet ver is. And when he comes, En wanneer Hij komt, I pray that we will be ready. dan bid ik dat we voorbereid mogen zijn, dat we klaar Remember, mogen our zijn. case is being decided now in the heavenly courts. Want nu wordt ons lot wordt bepaald in de hemel. Jesus is in the most holy place. Omdat Jezus in het allerheiligste is. And a time is coming En een tijd komt, that when the Sunday law begins, wanneer de zondagswet begint. the investigative judgment will begin for the living. Ja, dan heb je het onderzoekend oordeel voor de levenden. And then everyone's destiny will be decided. En ieders lot zal worden bepaald. And Jesus will throw down the censer. Jezus zal het wierookvat And he will neergooien. say, En zal he- zeggen, he that is unjust, let him be unjust still. hij die onrechtvaardig is, laat hem nog steeds onrechtvaardig zijn. He which is filthy, let him be filthy Hij still. die vuil is, zal vuil blijven. He that is righteous, let him be righteous still. Hij die rechtvaardig is, zal nog steeds And he rechtvaardig that is zijn. holy, let him be holy still. En hij die heilig is, zal nog steeds heilig And then zijn. what the next verse tells us, behold, I come quickly. En het volgende vers zegt direct, zie, ik kom spoedig. And my reward is with me, En mijn loon is met mij, to give every man according as his work shall be. om een ieder te geven naar dat zijn werken zullen zijn. I want to be ready. Ik wil graag voorbereid zijn. And I'm sure you want to be ready to meet En Jesus. ik ga ervan uit dat u ook klaar wil zijn om Jezus te ontmoeten. So let us get ready. Laten we ons voorbereiden, Time is short. want de tijd is kort. May God bless you. Gods zegen This is my prayer. is mijn gebed. Amen. Amen. Okay. Those of you, let's kneel down for prayer. Diegenen die kunnen knielen, kunnen met ons knielen in gebed. Our gracious and eternal Father, Onze genadige hemelse Vader, thank you for the promise you have given us. dank u voor de belofte die u ons heeft gegeven. Where Jesus said Waar Jezus zei that he will go and prepare a place for us. dat hij voor ons een plaats bereidt. And he has given us that assurance En hij heeft ons die verzekering gegeven that he is coming back. dat hij terugkomt. We know before we are taken to heaven, We weten dat voordat we naar de hemel zullen gaan, we have to be tested. dat we getest moeten worden. And I pray that each one of us will have that experimental faith.
En ik bid dat iedereen uit ervaring mag geloven. A faith that can endure wearisome. Een geloof die moeite kan verdragen. A faith that can endure delays. Een geloof die uitstel verdraagt. A faith that can endure hunger. Een geloof die honger kan verdragen. Because we know a time is coming Omdat we weten dat een tijd komt. that every earthly support Dat ieder aardse ondersteuning will be cut off from God's people. afgesneden zal worden van Gods volk. We know the devil wants to destroy your people. De duivel wil uw volk vernietigen. But I pray, Lord, when the Sunday law comes, Maar ik bid wanneer de zondagswet komt, that each one of us dat een ieder van ons will be faithful and true till the end. getrouw mag zijn tot aan het einde toe. So that when you come in the clouds of heaven, Zodat wanneer u komt in de wolken des we hemels, can shout and say, dat we kunnen uitroepen en zeggen, this is our God. dit is onze God. He will save us. Hij zal ons redden. Lord, I pray that we will be ready on Heer, that day. mogen we voorbereid zijn op die dag. I pray for this small congregation here. Ik bid voor deze groep hier. You know, Lord, they are your faithful people. Heer, ze zijn uw getrouwe volk. They have stood for truth. Ze hebben gestaan voor de waarheid. And we know your faithful few will be persecuted. En we weten dat de getrouwen, Heer, vervolging zullen meemaken. And we know persecution will come from within. En dat het zal komen ook van binnenuit. I pray that there will be many home churches that will sprout around this country. Ik bid u dat er veel thuisgemeenten ook mogen ontstaan hier in dit land. Who will stand for truth. Die voor de waarheid zullen instaan. Who will uphold truth. En die de waarheid zullen opheffen. And who will not be ashamed of your word. En die zich niet zullen schamen voor uw woord. I pray that you bless this kneeling congregation. Ik bid u dat u ieder mag zegenen. Bless the pastors and elders. Ook de predikanten en de ouderlingen. And I pray that this church will be a shining light in this area. En ik bid u dat deze gemeente een schijnend licht mag zijn voor deze omgeving. Thank you for hearing our prayers. Dank u dat u ons gebeden verhoort. For I pray in Jesus' name. Want we bidden in Jezus' naam. Amen. Amen.